Chasamita salikuo, que visa tacos de loco, machanami las di proverbio, ugay bienta tras opisterki, soldaci guarda. Mede namens ons allemaal, Roebing, die je wegwijs hebt gemaakt hier in het Nederland, in het Antilliaanse Nederland. Hartelijk dank en geniet van deze aan jou gewijde middag hier op het Antillenhuis. Is dit de lievelingszoon van mama Hilda? De Roebingse Farina eigenlijk geven. En al zeg ik het zelf, ik vind het een heel leuk cadeau hebben bedacht. Ik wil de heer Attiolier vragen om even het een en ander uit te komen leggen over het cadeau wat wij voor Roebing hebben. Speciale gasten, dames en heren. Vandaag, 1 maart 2009, introduceert de MAAP met trots het MAAP Award. Mi ta Yuda. Voor zij die het papiaments niet machtig zijn, dat betekent ik help. Een award dat uitsluitend gegeven zal worden aan personen die met toewijding en vrijwillig in dienst zijn geweest van hun gemeenschap. In dit geval de Antilliaanse en Arubaanse gemeenschap. Het is absoluut geen gemakkelijke taak om te helpen, Payuda dus. Niet altijd krijgt men een andere hand toegereikt en niet altijd gaan de nodige deuren open. Ze worden soms bewust dichtgehouden, soms zelf gegrendeld. Om je staande te houden, niet op te geven en toch door te gaan met het verlenen van allerhande hulp daar waar nodig is, moet je van goede huizen komen. Elk jaar zal er door een onafhankelijke commissie binnen de MAAP worden bekeken wie in aanmerking komt voor dit award. Er kunnen meerdere personen voorgedragen worden en de commissie zal dan beslissen wie het award krijgt. Dit award bestaat uit 2 delen. Een laser gegraveerde kristallen plakkaat en een gouden speld. Voor heren is dit dus een reversspeld, voor de dames een borstspeld met 1 of 2 diamanten. Ja, diamanten. De commissie zal haar keuze baseren op vaste criteria, zoals toewijding, vrijwilligheid, leiderschap, doorzettingsvermogen, Antillen en of Aruba gebondenheid, enzovoorts. Elk jaar opnieuw zal dit award een maximaal van 3 personen worden toegekend. De uitreiking zal steeds op 1 maart plaatsvinden. Een datum die bewust gekozen is. Een datum zoals u allen kunnen weten wat dit is. De geboortedatum van Roebing Severina.
Heel goed, meneer Podder. Ik wou u alleen zeggen, ik dank u hartelijk voor uw aandacht. Ik geef nu het woord aan onze voorzitter, Raymond Labat, en nodig ook Ruben Severina om naar voren te komen. Willen wij jou ook geven dat je dat altijd op jouw bureau mag hebben. Het heet dus het MAP Award met ayuda Ruben Severina. Participación, emancipación y dedicación. 3 woorden die we aan Ruben geven. Si we mensen pang en mensen bij vormen. Bestuur, ik heb ook een bestuur, ik heb een voorzitter, Inchi. Kom maar. Kom maar, Inchi, als je niet staat, ik vind het trouwens ook niet graag. Nu weet ik een kunst. Nu weet ik een kunst. En mijn bestuur bestaat alleen maar uit vicevoorzitters. Rijden we daar? Wie boeboe. Boeboe. Cada pecador sacuata su picana, cada pecador sa con gran local. Si te peca, mi peca nastimado, no me pidió con pecador. Cada amante esa grandeza di su amor, cada amante sabe su valor, lo que sea, no te cuenta ni te conta, bon por mi destinación de un corazón. Si vos bailas mi amor un día, si vos la de vivo más, no mi que si pavo corda tu camina. Pecador tapada su pecado. Cada amante esa grandeza di su amor, cada amante sabe su valor, lo que sea, no tan cuenta ni tan conta, bon por mi estimación de un corazón. Si vos bailas mi amor un día, si vos la de divo más, no mi que si pavo corda tu caminda, porque un pecador apaga su pecado, porque un pecador tapa